Yo, welkom bij een nieuwe video! Ja, dames en heren, vandaag ga ik rijden. Ik heb rijles vandaag, mijn eerste rijles. Kijk, de laatste keer was in 2018, 2019. Heb ik ongeveer 30 lessen gedaan, maar ik had mijn theorie nog niet gehaald. Maar ik had dit jaar, 2023 februari, heb ik wel mijn theorie gehaald. En nu is het alleen nog afrijden. Vandaag is de eerste rijles eigenlijk. Volgens mij worden dat 2 uurtjes. Rijden, 2 keer 50 minuten. En ik ga vragen aan de rijlesinstructeur of hij mij even wil filmen. Zou wel leuk zijn. Zo'n mat moet je hebben, mensen. Een mat die echt precies helemaal tot daar gaat, weet je. Omdat, stel van die mat gaat maar tot hier, wordt vervelend. Omdat je hiel gaat tussen zo, zeg maar, als die matje tot hier is ongeveer. Dan gaat je voet de hele tijd tegen die rand van die mat aan. Dat is echt vervelend. Die mat moet helemaal tot daar. Mat van de bestuurder, snap je? Wat ik ook achter ben gekomen. Stel je voor, ik kom een weg tegen waar ik niet bekend ben. Kijk, dan is het echt belangrijk. Kom ik erachter dat je naar de navigatie kijkt. Om te kijken hoe die weg in elkaar is. Snap je wat ik bedoel? Want stel je voor, je bent ergens niet bekend. Kijk, stel je voor, ik krijg een rijexamen, hè, als het zover mocht komen. In 2018 of 2019 kon ik nog beter rijden dan dit. Echt. Oh, joh. Ik kan mijn rijlesinstructeur wel vragen of hij mij even wil filmen, maar beter niet. Weet je, want hij moet opletten dat ik geen fouten maak. En als ik fouten maak, dan gaat hij aangeven van, hey... Weet toch? Maar ja, kijk. Dit is pas de zoveel. Dit is pas. Kijk, ik heb 2 proeflessen gehad. Eentje met mijn oom. Deze rijlesinstructeur. En dit is pas de. Dus ik heb. Kijk, als ik in 2019 heb gereden. Dat betekent. Kijk, 19, 20, 21, 22, 23. Het is 4 jaar geleden dat ik niet heb gereden. En deze rijlesinstructeur verwachtte van, hey, hoe kon je het toch? Want ja, ik heb toch een beetje herhaling nodig. Weet je? Eigenlijk als hij iets zegt. En eigenlijk dat is gewoon zo. Weet je? Maar ja, ik heb toch wel die beetje herhaling nodig. Want stel voor, ik ben in een heel andere plek. Kan ik een klein beetje vergeten van, oh ja, wat was het nou ook alweer? Weet je? Ja, voor fouten moet je leren, weet je. Daarnet was ik bij een en ander soort kruising, zeg maar. En ik zat te kijken, hè? Moet ik nou hier naar links? Of moet ik doorrijden met die auto die voor mij meerijdt? Dus opeens zei hij tegen mij, hey, je moet met die auto meerijden. Meegaan naar links. Ja, joh. Zo, jongen, joh. Ik weet niet wat er is. Maar daarnet zei hij links toch, maar ik ging richting geven naar rechts. En wat deed ik nog meer fout? Want bij Rotterdam Centraal moest ik daar even naar achteren, waar de bussen komen. Maar ik dacht van oké, moet ik nou de eerste naar rechts gaan of de tweede naar rechts gaan? Plus ik zag de bord niet goed. Dat was ook een probleem. Ik zag die bord niet, dat je niet die weg in mag. En ik moet eigenlijk weer die borden moet ik weer leren, man. Ik weet wel veel borden, maar weet je wat het is? Rijden, je moet op alles letten, weet je? Dat je goed rijdt, weet je? Als je een kruising oversteekt, altijd kijken of er iemand langs rijdt, ook al is het stoplicht. Het is echt... En natuurlijk, het is logisch. Auto van verkeer van rechts... krijg voorrang. Snap je? Is dat. Ik heb goed... niet goed... Oké, ik kan natuurlijk altijd beter gaan rijden, maar... Ik moet goed doordenken. Gewoon meedenken van, hé... Ik moet naar links. Binnenspiegel. Buitenspiegel. Dode hoek. Richting aangeven. Bochting maken. En dan na controle, buitenspiegel, nee, binnenspiegel, buitenspiegel,
door de hoek kijken, links. En klaar. Maar goed. Het is wat. Het is pas mijn eerste blokuur. Dus ja, ik moet echt goed onthouden wat hij zegt. Want er is voor het eerst. Maar soms denk ik bij mezelf, vergeet ik het toch wel weer, weet je. Maar ja, dat zijn de regels van. Hey, zo moet je rijden. Dus ik moet even wennen hoor. Nou, zijn bedankt voor het kijken. Jammer, heb ik niet gefilmd. Jammer, heb ik niet gevraagd aan mijn rijdingsinstructeur of hij mij even wil filmen. Terwijl ik rij. Maar ja, goed. Ik moet echt naar de wc, dames en heren. Zie jullie later.